aardig gevaarlijk. Al die straling. Maar waar komt al die straling vandaan? Daar gaan we het even over hebben. De stralingsbronnen. We beginnen met het röntgenapparaat. Er komt natuurlijk röntgenstraling vandaan. Maar hoe ontstaat röntgenstraling in het apparaat? Nou, in het apparaat zit de zogenaamde röntgenbuis. Die röntgenbuis die gaan we even in detail bekijken. Zo, even omhoog. Kijk, aan de linkerkant zit een gloeidraad. En als je gaat gloeien, komen daar elektronen vrij. En zo'n elektron daar heeft een ontzettend grote hoeveelheid energie, elektrische energie. Want zo'n elektron wordt aangetrokken door de positieve anode. Kijk, er zit 32 kilovolt spanning op, terwijl die negatieve elektron wordt aangetrokken door de positieve anode. Nou, elektrische energie kun je berekenen, want elektrische energie is Q maal U, lading maal spanning. En dat is in dit geval hier 32 kilo elektrovolt. Elektrovolt is een aparte eenheid. En let op, als je dit gaat berekenen en je vult Q, de lading, in coulombs in en U in volt, dan krijg je officiële eenheden gebruikt, ook de officiële eenheid van energie, namelijk joules. Maar als je voor de lading het doet in E, het elementair ladingskwantum, en dat is hier 1, de lading van een elektron is 1E, en de spanning doe je in kilovolt, dan krijg je het in kilo elektrovolt. Vandaar dus dat je heel eenvoudig, makkelijk voor een elektron, de elektrische energie kunt bepalen in elektrovolt. Goed, en dan gaat die elektron dus naar rechts toe, naar de anode, en ze krijgen iedere keer meer en meer energie, kinetische energie, en die elektrische energie wordt steeds minder. Nou, de kinetische energie, een half mv kwadraat, die wordt plotseling teruggedraaid naar nul als ze botsen op de anode. Ja, plotseling staan ze stil. En als die energie dus plotseling wegvalt, er is een wet van bouw van energie, dus er moet weer energie nog vrijkomen. En dat is de straling die er vrijkomt. Ja, dus de kinetische energie wordt omgezet in elektromagnetische straling, wordt ook wel remstraling genoemd. Maar in dit geval, een röntgenbuis, is het dus de röntgenstraling die daar vandaan komt. We kunnen die röntgenstraling even verder onderzoeken en we maken een grafiekje. Horizontaal de energie van de straling die vrijkomt en verticaal het aantal fotonen die vrijkomen. Ja, en hoe is die energie nou verdeeld? Nou, de maximale energie die de straling kan hebben is de energie die je in het begin had. En dat is namelijk die 32 kilo elektrovolt. Hoger kan de energie van elektron en dus ook van de straling niet zijn. De energie die loopt dan mooi zo op. Ja, dus aantal fotonen en die maximale energie, nou, dat is dus inderdaad voorbehouden aan slechts zeer, zeer weinig elektronen. Nu heb je dus dat je relatief heel veel fotonen hebt die maar lage energie hebben. En die kun je eigenlijk niet gebruiken voor het maken van een röntgenfoto. Dus die wil je eigenlijk er niet in hebben. Nou, als je dan naar een röntgenbuis kijkt, dan zie je dat daar waar de röntgenstraling vrijkomt, dat daar een iets ander iets is. Dat is een filter namelijk. Dat is een filter waar de straling doorheen kan. Het wordt gefilterd en de rest van die hele buis, dat is een omhulsel van lood. Oftewel, de straling die ergens nog weglekt, die wordt tegengehouden door het omhulsel van lood. Nou, omdat er een filter is, kan het filter zo ingesteld worden dat die te lage energieën eruit gefilterd worden. En dan krijg je dat dit de straling is die eruit komt. Ja, dus die ene straal, ene lijn, dat is voor alle fotonen zonder filter, maar met filter, dat is die rode lijn. En dan zie je dus dat je mooi de lage energieën eruit hebt. Nou, wat kun je nog meer met een röntgenbuis? Je kunt de maximale energie instellen, namelijk door de spanning in te stellen, want die bepaalt het maximum van de energie van de elektronen. En er staat nog een spanning. Nou, kijk daar. Ja, en daar bepaal je hoe hard de gloeidraad kan gloeien. En dat bepaalt dus hoeveel elektronen er vrijkomen. En het aantal elektronen krijgt energie vanwege die 32 kilovolt. Maar het aantal elektronen bepaalt ook de intensiteit van de straling.
Dus je kunt hiermee de energie bepalen en je kunt hiermee de intensiteit bepalen van de röntgenbuis van een röntgenapparaat. Een röntgenapparaat, ook uit atoomkernen kan straling komen. Een atoomkern. Kijk, hier heb je het. Dan kan dus alfastraling, beta-straling en gamma-straling komen. Zul die kern eens wat nader onderzoeken. Kijk, de kern bestaat uit protonen. In dit geval zijn het er 11 en een proton is een positief deeltje. Het aantal protonen wordt het atoomnummer genoemd, symbool hoofdletter Z. En omdat een proton een positieve lading heeft, betekent het dus 11 protonen dat de lading van de kern 11E is. Dus het atoomnummer is in principe ook de lading van de kern uitgedrukt in E, elementair ladingskwantum. Behalve de positieve protonen heb je ook de neutrale neutronen. In dit geval 9 en het aantal neutronen wordt aangegeven met de hoofdletter M. Het aantal neutronen wordt niet vaak specifiek genoemd, wat wel specifiek wordt genoemd, is het totaal aantal deeltjes, 20. En dat wordt genoemd het massagetal, hoofdletter A. Dus het massagetal is het aantal protonen plus het aantal neutronen. Nou, 11 protonen, atoomnummer 11. Misschien dat je al hebt opgezocht, maar dat is het natriumatoom. Een natriumkern wordt genoteerd op deze wijze. Ja, het symbool Na, linksonder het atoomnummer en linksboven het massagetal. In het algemeen is dan dit de notatie. Ja, je hebt altijd het symbool, in dit geval een XX tussen haakjes, staat als voorbeeld natrium weer bij. Het symbool is de XX, linksboven het massagetal en linksonder het atoomnummer. Behalve dit soort notaties kun je ook nog wel eens dit soort notaties krijgen. He, dan is het wat korter opgeschreven, het symbool met het massagetal. Want als je symbool weet, is het atoomnummer ook meteen bekend. Het massagetal, dat kan nog variëren. We kijken nu eventjes naar de notaties, niet van de kern, maar van de kerndeeltjes. En we pakken het elektron er ook meteen bij. Eerst het proton. Het symbool voor proton is de kleine letter P. Linksonder, atoomnummer. Nou, het aantal protonen in één proton is 1. En wat is het massagetal? Hoeveel deeltjes heb ik hier in totaal? Nou, ik heb 1 proton, dus dat is ook 1. Kortom, de notatie van het proton is 1,1p. We gaan naar het neutron. Nou, neutron, de symbool van neutron is de kleine letter N. Het atoomnummer, hoeveel protonen zit er in 1 neutron? 0. Dus daar komt 0 te staan. En hoeveel deeltjes heb ik als ik 1 neutron heb? 1. Oftewel, notatie van neutron is 1,0n. We gaan naar het elektron. Het symbool voor elektron is de kleine letter E. Maar nu kijken we eventjes naar wat er linksonder komt te staan, het atoomnummer. Kijk eerst weer naar het proton. Kijk, dat is 1. En je kunt ook zeggen, van, ja, waarom? Want de lading van het proton is 1. Dus dan moet er 1. Met neutron ook. Hier staat 0. En de lading van het neutron is inderdaad 0. En bij het elektron, wat is de lading van het elektron? Min 1. Dus komt hier te staan min 1. Wat is het massagetal van het elektron? Nou, het elektron heeft geen protonen, geen neutronen. Dus je kunt zeggen van, goh, het heeft 0 van die deeltjes. Je kunt ook zeggen van, de massa is eigenlijk verwaarloosbaar vergeleken met proton en het neutron. Dus dat is 0. Het notatie van het elektron is 0 min 1 en dan E. Een elektron, dat is natuurlijk ook de beta-straling. Oftewel, beta-straling, ja, de notatie daarvan is bijna identiek aan het elektron, maar in plaats van de E doe ik een beta. Maar je mag die twee beide gebruiken in relatieve straling. Behalve beta-straling hebben we natuurlijk ook nog de alfa-straling. En alfa-straling, wat was dat? Dat was het heliumkern. Ja. Heliumkern, 2 protonen en 2 neutronen. Dus het symbool is linksonder atoomnummer 2. Linksboven de atoommassa heb ik 4 deeltjes, dus dat is 4. Oftewel, alfa-straling bestaat uit heliumkernen 4, 2, HE. Maar vaker wordt het
als over alfastraling wordt gesproken, in plaats van HE, de alfa gedaan, maar beiden zijn goed. Nou, beta-straling, alfastraling, hebben we natuurlijk nog over de gammastraling. En wat is daar het symbool voor? Nou, heel eenvoudig. Gammastraling bestaat niet uit deeltjes. Dus 00 gamma is het symbool voor de gammastraling. En eventueel mag je die 00 weglaten. Even een heel andere kern. Geen natrium, geen elektron, proton, maar dit is radon. En ik ga natuurlijk wel.